Gerard Reven oer Grunterp. Simon Vestdijk oer Haans. Ook de Jong oer Ljouwert. Op het station van Leeuwarden, waar ze moest overstappen, gebruikte ze de wachttijd om in de restauratie een kop koffie te drinken. Ja, ook de Jong is echt een schrijver die natuurlijk in Friesland geboren is, maar daarna vertrokken is, zoals heel veel Friese schrijvers. Maar toch weer terugkeert, ook in zijn boeken, naar het Friesland van zijn jeugd. In dit geval Leeuwarden, het station, in de jaren 50. Met fragmenten uit de literatuur, Nederlands en Friesk, wordt een kaart maken van Friesland. Leesbaar Friesland. Nou, dit voorbeeld van Leesbaar Amsterdam. Louis Stiller had het bedacht en werkt hier in Friesland gaan met Tresor en de culturele onderneming. We willen juist van mensen, niet alleen de bekende Nederlandse schrijvers die over Friesland schrijven, maar ook de Friese schrijvers die bekend zijn, maar ook onbekende schrijvers. Wij weten, er wordt ontzettend veel geschreven, landelijk bekend, maar ook altijd al eeuwenlang in Friesland. Kijk, het is eigenlijk een soort verzameling van de Friese literatuur, van vroeger, heel vroeger tot en met nu. En met elkaar vormt het dus een soort staalkaart van de Friese literatuur. In een springvloed van kleuters, mannetjes en vrouwtjes, dierbare kleuters, grotendeels echter gewapend met fietsen, zodat het Zeiland onbegaanbaar werd voor volwassenen en nagenoeg levensgevaarlijk. Als gevolg van bevroren wissels moest ze langer dan een uur wachten op aansluiting, maar deerde haar niet. In de drukke restauratiezaal keek ze haar ogen uit naar de mensen. Oer zowat een ier is Leesbaar Friesland kleer.